Edwin van Hoevelaak vanuit het schone Holte richting Volendam op de CD-presentatie van Nick en Simon en gelijk goud. Wat een verrassing, hè? Ja, wij wisten het niet. Dus ik had wel het idee van, nou, jongens gaan goed, gaan lekker, populair. En ja, het eerste album is goud geworden. Maar dat duurde een jaar en nu gelijk bij release is hij al goud. Dus dat is onvoorstelbaar. Zeer muzikale jongens, fantastische zangers, schrijven geweldige liedjes. Ja, ik ben alleen maar blij. Ik kan niet anders zeggen. En dan produceer je dit album samen en vele albums samen met Gordon Groothedde. Ja. Dat zijn een beetje twee handen op één buik. Twee handen op één buik. En Gordon is natuurlijk een rocker van huis uit. En we hebben dat samengevoegd. Ik ben natuurlijk een Nederlandstalige volkscomponist, zanger, maker, producer zeg maar. En als je dat samenvoegt, ja, dan krijg je dit. En het blijkt dus enorm succesvol te zijn. Dus ja, fantastisch om allemaal mee te maken. En over rock en pop gesproken, een ander succes uit je studio recentelijk is Jij bent zo van Jeroen van der Boom, ook een nummer 1. Dikke nummer 1. En we zijn nu bezig met het album van Jeroen. Het is natuurlijk even goed nadenken als je zo'n hit hebt gehad om dat te overtreffen. Maar ja, Jeroen, hetzelfde verhaal. Fantastische zanger, fantastische entertainer. En dit liedje komt toevallig uit Spanje, hebben we uit Spanje gehaald. En ja, een knaller, nummer 1. De tekst is gemaakt door Tony Neef, gaat voor het album ook verschillende teksten maken. Ook weer verrassend, want ja, het was Tony zijn eerste tekst die hij schreef. En gelijk een nummer 1 hit. Dus ja, we weten ons eigenlijk allemaal niet wat er op het moment ons overkomt. Ja, het liedje vandaag, dat is het enige voordeel. Dat lag al 2 jaar op de plank. En het is puur toeval. De jongens kwamen met een liedje aan dat ook vandaag heette. En tegelijkertijd is mijn single uitgekomen, die heet ook vandaag. Maar het is niet hetzelfde liedje en het heeft niets met elkaar te maken. En ach ja, het is puur toeval. Dus het leidt vandaag niet tot problemen? Het leidt vandaag niet tot problemen. Kan misschien nog komen, maar dat denk ik niet.